Hoppakee. Tje. Ja, eigenlijk al een goed size hier lint denk ik in de zomer. Ben ik hier eerst kwam als hulp eigenlijk gewoon in de zomer, als zomerhulp. Want die mem werken ze hier toch? Ja, mijn man werkt hier, ja. Nou ja, een mooi bibaantje natuurlijk. En, het is wel leuk met de meesten erbij. Het is echt een leuke bibaan omdat het was. En zo ben eigenlijk die overman er ook al wat bij kwam. Simmer na simmer steeds bij een PME. Hè. Ja, zij is daar ook begonnen. Goeie, ik ben de directeur. Hier doen we dat weten. Ja, maar dat wist niet hem net, hè? Nee. Maar je mag me echt net vragen. Nee. Je bent er maar z'n vieren als vrienden, sinds maart die hier werk je. Maar normaal ben je hier toch net al je tegelijk. Nee, hè, normaal zou deze dienst toch een van u wezen of een van de orencollega's. Even voor u is maar al. Ja, zeker. Ja, kan iedereen zijn zegje wel even aan als het ware. Maar een beetje zachter dacht ik, oh raar. Ik ken Niels hem ja bij de we gaan zo meteen met u zal met een lekker hap eten zoals we wend binnen. We hadden hier wat ek een bitterbaltje bij. Dus dat gaat er bij de meesten dacht ik echt wel in. En voordat we beginnen met eten, boek nog even vrij een moment van stilte. En dan kunnen we nog even de hand geven. Alle jij maar smakelijk eten. Al ik dat hier? Ja, Een stukje bal, maar de bitterbaltjes. Hartstikke mooi. Wil je saus erbij hebben? ik doe dit op dit moment dacht ik al 4 een heel hier. Ik ben hier denk ik een uur als 4 uur lien ben ik aan. Ik werkte bij de supermarkt altijd, hier ik 4 uur hier werkt en ja, toen zag ik ook wel een keer weer wat oors en toen jij ik wel van Steven en Stefan, die kook wel van het sporten en die zeiden van dit is misschien wel een mooi simmerbaantje. Dus ik hier solliciteerd en ik kon er voort wel bij. Het is altijd heel fijn contact. Hè. Doe werkt hier nu al 4 jaar ongeveer. Dus je hebt een beetje binnen wel een beetje van die wend. Hè. Nou is het voor de meesten een bijbaantje naast de studie. Maar voor mij net. Ik wie toen nog die opleiding manager retail. Nou ja, dat hoort al heel wat oorzien in supermarkten en kledingwinkels en neem maar op van alles. En toen kwam eigenlijk de corona en zo ben ik hier toen kwam. En toen op een gegeven moment dacht ik van ja, wat makkelijker er nou? En toen dacht ik, nou dan zeker eens even jaren wat hier al hier mogelijk is. En zo ben ik hier een opleiding in. Man. Ja. Echt serieus hè? Ja. De best hier nou echt aan het werk nou. Ja. Zeker, is wel gebeurd. Wat is er nou zo leuk aan dan? Ik zou zeggen, ik ben op zich wel een sociale, extraverte jongen. En ik waardeer het praatje, het menselijk contact met de meesten. Dat waardeer ik heel wat in het werk. En de dankbaarheid. En de mooie tieren die we hadden. Dus omdat we in de horeca werken, hebben we wel hele mooie tieren. Wat de etenstieren en zo. En doe best die echt met vrienden. Dus ik ben net alleen die collega's, maar ik ben echt vriend best van alles met beleefd hast. Dus daar had de grootste gesprekken vaak op werk. Dus dan bloot het vaak net alleen over gewoon de werkzaamheden, maar echt hoe de alledaagse ding. Dus, Hoe het zwieren weekend en zo. ja, zwieren weekend, ja. Nou, beter kent u het eigenlijk ik net. En dat zei ik wel eens in mijn kameraden. Ik zei van, daar moet je wel bewust ik van wijzen. Ja, daar rent is ook rustig kameraden komen. Maar dat is, maar dat is echt heel mooi om te doen. Dan ben je die weekend eens even echt mij wat oudere vrouwen in het algemeen. En hier heb ik een prutte vrouw van, en hier is 40, 50, like het ze zeggen. Maar toch ben ik best wel een prutte jonge bazen. En dat maakt het werk echt wel heel noffelijk, maar ik zeggen. Ja, de dankbaarheid en de contact met mensen. De ene keer bestaan en de andere keer bestaan en dan met alle mensen ben ik weer hoors. Dus eigenlijk is elke dag wel een beetje hoor. Ik denk het mooiste echt gewoon de vriendschap eigenlijk zoals met de meesten haast. Ja, het is echt dat je rondje door het gebouw en dan komt zoveel bekend in en al je krijgt dan als mij een oude kennis of een oude klasgenoot zo'n praatje als door mij. Ja, en uiteindelijk vriendschap met mensen die volle ouder binnen als die zelf. Zie, het is net een kameraad, dit ben net mijn kameraden als hoe ik mij het weekend bewijzen van met mijn kameraden even een terras op je. Maar toch gaat u hier ook wel weer een hele bijzondere baan bij. Het is heel bijzonder om te omschrijven, maar na een paar hier, die bij mensen die ben je al toen ik hier kwam, die hebben je als een lidsbaasje hier wat zij hier in zien groeien, zeg maar. Dan is het wel heel mooi dat als je wat er uiteindelijk uitkomen kan en wat voor band dat je hier met zulke oudere mensen opbouwen kan. Je kwam even te zien bij de man? Ja. Net de controlering, dat hoeft niet, ja? Nee? De jongens redden hun prima.
Ja, dat is die Fleur echt de boel hier ook. Ja? Ze bent natuurlijk nog jong. Ja, ik vind dat ook wel mooi dat het het is net alleen nog een vrouwenwereld meer. Nee, En klopt. er komen wel steeds meer man die de keuze maken. En wat zijn er nog meer mooie dingen dan die je ziet in komst? Collega's natuurlijk. Nee. Ja, de vrouwen, ja. Nee. Dat mag mijn vriendin maar net jaren, maar nee. Ja, joh, net te weten wat ze hebben wij hebben. Ik moet zeggen, ik ben net degene die er meer een eetje op had. Ik ben voorzien van een prachtige vrouw in Drenthe. maar nee, maar je bent wel meestal en die, jonge baas, lekker te zeggen, die hadden wel even een eetje op, hè. Ik was eigenlijk ook geen vingers te wiezen, maar... Hier had altijd, nou, hij had altijd grote molle oren, ja, maar... Ik had al heel lang een relatie, dus daar kom ik net wel aan. Nee, echt niet. Ik denk net dat ze het heel erg vinden dat je jonge jongens ontwerp bent, hoor. Wel. Nee, is een squatje nee, dus... Al hier, je hebt het serieus gehoord en we hadden hier zo'n basis wat en die man die erg goed. Die jonge baas en tot Arta. Reuzen. Ja. Reuzenkeutels. Ja. En het weer vrolijke jongens. En ze doen hun best. En ze zorgen er goed voor dat we genoeg krijgen. Heel veel even wachten, maar klaar. Zo in totaal werk je van mij wel een man als 150. En prut in de regio, ik een heel veel vrijwilligers. Dus laat ik eens zeggen, wie is van de best hier in het winkelcentrum in de Bestrijn. Als je een snackje bent of je bent even bij de bloemist, dan komt eigenlijk altijd wel mensen zien die het iets harder met Bruggeland kan. Als het er nou werkje of als het er nou familie zitten ha. Dus dan ben je heel betrokken in je eigen dorp. Ja. Mooi. Ja, hartstikke mooi.